Ja, vrijwilligers, dat is het kloppend hart van vele sociale initiatieven. Trouwens, een leuk weetje, wij bij Weert FM zijn ook gewoon allemaal vrijwilligers en doen dit natuurlijk met heel veel plezier. En het Oranje Fonds laat daarom met NL Doet zien hoe belangrijk actieve burgers wel niet zijn voor de samenleving. En nog geen vrijwilliger, ben je dat nog niet? Ja, dat kan. Dan kan je tijdens de NL Doet ervaren hoe het leuk het is om vrijwilligerswerk te doen. En momenteel hebben we aan de lijn Peter Hoekstra, secretaris van de stichting De Nijsmeulenbuurt. Een hele goede middag. Goedemiddag. Ja, vertel eens Peter, wat is precies de Nijsmeulenbuurt? De Nijsmeulenbuurt is een groep vrijwilligers die in 2013 zijn begonnen om de inrit naar de Nijsmolen te verbeteren, te vernieuwen. En op een gegeven moment is daaruit ook gerold dat de tuin rondom de Nijsmolen helemaal aangepakt is. Er is een hele grote buurtparticipatie ontstaan. Iedereen die wil daarin meehelpen, maar je ziet ook dat mensen elkaar onderling helpen. Men kent elkaar weer, men groet elkaar. Ze helpen elkaar met klussen thuis, maar je ziet ook af en toe een pannetje eten over straat gaan. Dus die buurtparticipatie is vanuit dat vrijwilligerswerk verder gegaan. En de Nijsmolentuin, de tuin rondom de molen, hebben we helemaal aangepakt in de loop van de jaren. Daar hebben we een pluktuin gemaakt voor bloemen, een fruittuin, een vruchtentuin, een jeu de boelbaan. Ja, om de mensen te laten zien hoe groeit iets en ja, hoe in feite kun je dat zien, hoe kun je dat proeven en hoe kun je ermee omgaan. En dat moet ik zeggen, dat doen we al vanaf 2013 en dat is een heel mooi gebeuren en ja, dat loopt heel erg leuk. Ja, jullie doen dat dus al vanaf 2013. Hoe is dat dan ontstaan, dat je in 2013, wie begint zoiets? Nou, de oprit naar de Nijsmolen was heel erg slecht. Kun je voorstellen, oude keien, water, modder, mensen die struikelden. En dat is de gedeelde oprit van de bewoners die daarnaast woonden, familie Van Berkel. En de familie Van Berkel samen met de Molenstichting Weerterland hebben het initiatief genomen om de inrit te verbeteren. En daar is toen de buurt bij betrokken. En bijna een half jaar lang, elke zaterdag, hebben we met originele maaskeitjes die hele inrit gemaakt. En toen is ook het idee ontstaan om de tuin langs de molen op te knappen en in feite te adopteren door de buurt. Nou, dat hebben we toen gedaan. Dus op die manier is dat ontstaan. Ja, en wat is jullie verdere doel dan met die mooie belevingstuin? Nou, die belevingstuin, het doel is om mensen zoveel mogelijk ervan te laten genieten. Educatief, om dus te zien hoe groeit koren en hoe wordt het gemalen in de Nijsmolen. Ja, en hoe gaat dat verder? Nou, dat project verder van iets bakken met granen en meel, dat hebben we in 2016 opgepakt door een traditioneel bakhuis te bouwen. Dus echt een houtgestookt traditioneel bakhuis met chamottenstenen. Je stookt daar het vuur in, je haalt het vuur eruit, de hitte zit in die oven. En dan doe je dat dus eigenlijk vanuit vroeger broden in. Dan is die afgekoeld, dan gaat de vlaai erin. En op het eind is die voor de koekjes in orde. Nou, dat hebben we nagebouwd. Dus we hebben tegenwoordig ook een bakhuis. Dus we kunnen die hele cirkel laten zien van groeien, malen en bakken. En daarnaast is het zo dat we in feite in 2020 de blinden en slechtzienden op bezoek zouden krijgen. En toen hebben we gezegd, we willen nog meer met die beleving doen. Want hoe ruikt iets, hoe voelt iets, hoe zwaar is iets? Hoe wordt er in de molen een molensteen gescherpt? Hè? Dat noemen ze billen. Hè? Hoe is dat gereedschap? Nou, al dat soort dingen willen we tastbaar maken voor kinderen. En voor iedereen, maar ook voor minder slechtzienden, zodat we daar iets mee kunnen in feite. En van daaruit is het idee ontstaan voor die belevingstuin nog verder uit te bouwen om iedereen daarin mee te nemen. Ja, en jullie hebben ook als vrijwilligers zijnde, organiseren jullie ook activiteiten. Kun je daar iets meer over uitleggen? Ja, wij hebben een aantal activiteiten. Dat kunnen workshops zijn om te bakken. Maar dat zijn ook dingen dat dus bijvoorbeeld bij elk café op bezoek komt. En die nemen een herboriste, dus een kruidendame mee die heel veel daarvan af weet. En die vertelt over de kruiden. Dat zijn familiedagen die bij ons komen boelen. Gebak eten, workshop bakken. We hebben een aantal terugkerende dingen op jaarbasis. Dat is onder andere Burendag, dat zijn de molendagen uiteraard. We hebben aan het Open Monumentendagen doen wij ook altijd mee. Dan hebben we met Kerstmis doen we de ster in de Nijsmolen hangen en de lampjes in de tuin ontsteken. Daar doen we altijd een vrijwilligersafsluiting van het jaar bij met glühwein en chocolademelk. We hebben rond de zomervakantie een vrijwilligersbeloning. Dan komen we bij elkaar en dan bakken we iets in het bakhuis. We drinken een glaasje en we vieren de vakantie tot die ingaat in feite.
En wat we jaarlijks doen is in feite NL Doet. Daar doen we aan mee. Ja, en dat is heel mooi om dus die vrijwilligers uit te dragen. Ja, want NL Doet, dat is dus aankomend weekend, 28 en 29 mei. De grootste vrijwilligersactie van Nederland wel te noemen. Je hebt de buurt hiervoor ingeschreven. Waarom heb je dit gedaan? Nou, dit hebben we gedaan om samen met de buurt aan de gang te zijn, maar ook om NL Doet te ondersteunen. Het is een heel mooi initiatief voor vrijwilligers. En wij hopen ook zo nieuwe vrijwilligers erbij te krijgen die bij ons blijvend aan de gang gaan. Ja, dat vinden wij heel belangrijk. Dus wij doen altijd mee aan NL Doet. Ja, en we hopen daar nieuwe aanwas in feite voor te krijgen die ons komt helpen. Ja, en zijn er dan al veel mensen die zich al aan hebben gemeld dan voor de NL Doet? Ja, we hebben altijd plek, ook al staat het op de site dat het misschien vol is. Maar we hebben op dit moment, ik meen al een 14 aanmeldingen. En we hadden 16 man ingeschreven. Iedereen is welkom, ook heb je niet ingeschreven, kom rustig op de zaterdag. Want wij doen het alleen op de zaterdag, omdat onze vrijwilligers ook vaak nog werken op vrijdag. Dus op zaterdag. Je bent altijd welkom. Nou, en daar gaan wij dus in feite een stuk onderhoud doen. We gaan bijvoorbeeld bordjes plaatsen bij alle kruiden, zodat mensen zien wat die kruiden is, ook die beleving. We willen een koppeling straks maken met een QR-code, bijvoorbeeld dat je dan naar de site kunt. En op die site kun je dan zien wat voor kruid het is en een afbeelding van het kruid en hoe dat bijvoorbeeld in de Latijnse naam heet en dat soort zaken. En we hebben nu dus een deel onderhoud. We gaan krikken maken. Krikken zijn houtgestookte bossen die we gebruiken om dus de oven te stoken. We gaan verven. We gaan de boel onkruidvrij maken. We gaan zorgen dat alles weer netjes is om de gasten te kunnen ontvangen na deze coronaperiode. En wat we willen is in kleine groepjes de bezoekers laten nadenken over die belevingstuin. Dus hoe zou je dat kunnen verbeteren? Hoe zou jij met jouw ideeën meer willen weten over de molen? Hoe die molen werkt, hoe die tuin werkt, hoe de bakkes is ontstaan. En welke middelen zou je daarvoor graag zien? Ja, en dus je kunt je nog aanmelden. Hoe doe je dat precies? Altijd. Nou, aanmelden kan op de site van het Oranje Fonds. Dus NL Doet 2021. Ga je naar Stramprooi. Daar zie je dus in Stramprooi bij de Nijsmolen 2 activiteiten. Eén van de mulders, de molenaars, die dus in feite de invaart, langs de invaart van de molen, de erosie van de molenberg tegengaan. Die berg is van zand, die brokkelt af. Dus dat gaan ze netjes met stenen bedekken. Anderzijds staan wij erop als Nijsmolenbuurt. En de Nijsmolenbuurt kun je meehelpen om voor ons alle activiteiten die we dus daarop hebben staan. Dus krikken maken, een hekwerk plaatsen, schilderwerkzaamheden, cordeerwerkzaamheden, schoefelen. Alles wat nodig is om het in orde te maken als wij weer gasten kunnen ontvangen. Want dat hebben we uiteraard afgelopen jaar niet gekund. Ja, genoeg te doen dus. Dankjewel, Peter. Ik hoop dat heel veel mensen nog zich gaan aanmelden voor dit weekend. Dus heb jij nog tijd dit weekend en wil je meehelpen, dan kan dat. Heel erg bedankt, Peter, voor je gesprek. Geen dank.